Als jij wil weten wat Trumps volgende stap in Iran gaat worden, dan moet je naar dit filmpje kijken uit 1987. Why couldn't we go in and take over some of their oil? How would you do that? Would you send in the Marines? Would you take a chance in a war? You go in. You're How gonna have do a we war, go Barbara. in? You're going to have a war by being weak. Er is op dit moment een enorme troepenopbouw gaande in de Perzische Golf. Veel Amerikaanse grondtroepen worden daar nu samengebracht. 7000 mariniers in totaal en paratroepers komen er ook bij. Gaan ze nou voor het verrijkt uranium in de bergen van Iran? Of gaan ze toch voor Khark Island, waar alle olieraffinaderijen van Iran zijn? Nou, als je terugkijkt naar die oude filmpjes, dan weten we eigenlijk het antwoord wel. Go in and grab one of their big oil installations. And I mean grab it and keep it. En die fascinatie van Trump met olie is niet nieuw. Hij zei bijvoorbeeld ook dit al over de oorlog in Irak. We should have taken the oil. En eerder dit jaar bij Venezuela ging het eigenlijk ook maar over één ding. They took all of our oil. En dus is het de verwachting dat Trump ook de komende weken weer vol voor de olie zal gaan.